rijden in een Jaguar F-Pace 2 liter diesel. En in het segment van die premium mid-sized diesel SUV's is er natuurlijk heel veel keuze. Hè. Er is de BMW X3, de Audi Q5, de Mercedes GLC, de Porsche Macan 2 liter, dat is een benzine. De Range Rover heeft ook. En die zitten allemaal in hetzelfde prijssegment. Enkel de Macan en deze Jaguar F-Pace, daar moet een €10.000 meer voor neerleggen. Een volledig digitaal dashboard, geen echte meters en klokken niet meer. Dus daar kun je van alle leuke dingen mee doen, zoals je navigatie projecteren recht voor je neus. En dan heb je natuurlijk nog een tweede scherm over waar je ook nog een navigatie kunt opzetten. Dan is er geen excuse om nog ooit verloren te rijden of te laten komen. Er is keyless go, dus gewoon starten en stoppen met de knop. En de achterste passagiers die krijgen op hun zetels een recline functie, dus die kunnen echt gaan naar achterover leunen en gaan loungen. Dat is die hele open layout. Er zijn geen uitstekende iPad-achtige navigatieblokken. Ik denk dat zeker ook die middenconsole daartoe zal bijdragen. Het is allemaal heel mooi vormgegeven en het is ook 's nachts heel mooi, want je hebt hier elk biezeke. Hier is eigenlijk een LED-strip die je licht geeft in de kleur dat jij dan kiest. En dat geeft heel dat interieur eigenlijk een Tron-look. Dus heel fancy. Ja, en een ander groot voordeel van een SUV is natuurlijk dat je daar een massa gear en personen in kwijt kunt. Hè. De koffer, daar kan 650 liter in. En als je de achterbank volledig plat ligt, dan kan er 1740 liter in. Dat is eigenlijk gewoon groot genoeg om in te slapen. En de koffervloer die is ook omkeerbaar, zodanig dat je als je echt vuile, smerige brol moet meepakken, dat je dat ook zonder stress kunt meenemen. Verder krijg je dan aan de buitenkant die 18 duims velgen, een iets agressievere bodykit dan de standaard en die xenonlampen. Deze wagen, inclusief de motor, die wordt gemaakt uit aluminium. Dus er is voor 80% gerecycleerde aluminium ook. Dus dat is niet alleen goed voor het milieu. Het is een auto, dat is nooit goed voor het milieu. I know. Een aluminium shell is hard en is natuurlijk heel licht. Jaguar biedt ook standaard op de F-Pace 3 jaar waarborg, maar ook 3 jaar onderhoud. Dus ongeacht kilometerstand krijg je die 3 jaar. En dat is trouwens niet alleen op de F-Pace, ik dacht dat dat nog op een aantal andere modellen ook was. De F-Pace neemt heel veel stijlelementen over van de F-Type en die is natuurlijk gewoon schitterend. Ik weet het, ik ben misschien een F-Type fanboy. Maar ik ben in ieder geval heel blij dat je designelementen herkent in deze SUV. Een offroad, de SUV's in dit segment die zijn natuurlijk niet echt gemaakt om zwaar offroad werk mee te doen. Maar het is een 4x4, dus ik vraag me echt af hoe ver dat een F-Pace zijn plan kan trekken op deze modderbaantjes. Standaard zitten met de 4x4 90% van de kracht achteraan, 10% van voor. Als hij merkt van oei, we beginnen hier wat problemen te krijgen, dan verschuift die verhouding zich naar 50 voor, 50 achter. En als hij echt voelt van oei, er zit hier een tractieverschil, dan gaat hij dat helemaal omschakelen tot maximum 90% voortractie en 10% achtertractie. Dus voor de occasionele boswandeling en de tocht naar de manege, meer dan hulpsystemen genoeg. Dat was onze off-road test. Die heeft dat met glans doorstaan. Glans, dat is net het woord dat we niet moeten gebruiken, want ik vrees dat we een beetje smerig gemaakt hebben. Maar 95% van de tijd rijden met dit soort wagens natuurlijk on-road. En dan is dit een luxueuze cruiseboot. Die wagen is ideaal om lange afstanden mee te doen, autostraden mee te doen, cruise control op, eco-mode op. Dit is de nieuwe 2 liter 4-cilinder diesel Ingenium aluminium motorblok die zowel door Land Rover als door Jaguar gebruikt wordt. Dat is een zuinige motor met een normverbruik van iets van een 5 en een klets liter. Maar dat is natuurlijk ook geen raket. De 0 naar 100, dat doet hij in 8,7 seconden. Oké. Je hoeft natuurlijk niet voor die een 2 liter diesel te gaan. Als je rekening dat kan trekken, kun je natuurlijk ook voor deze gaan. En dit is de F-Pace met alle toeters en bellen en de zwaarste motor. De V6 van de F-Type zit hierin, 380 pk, supercharged. Ja, het geluid doet wat denken aan, ken je die eerste Mad Max films? Ah wel, als die supercharger mee begint te draaien, en dan krijg je echt zo dat... Je
voelt ook dat heel die supercharger dat meedraait met die motor. 22 duims, velgen, een agressieve bodykit erop, heel schoon kleur, dat felblauw. De naam zal hier ongetwijfeld verschijnen, want ik ben het weer al vergeten. Alcantara, dakhemel en zelfs A-stijlen. 2 liter diesel, ook heel mooi. 3 liter benzine V6 supercharged, 380 pk. Het is gewoon een veel cooler auto. Wat mij opvalt nu, zeker met deze dikke bodykit erop en die gigantische velgen, is hoe groot dat deze auto eigenlijk is. Het is toch wel een serieus beest. Wat het geluid betreft, ja, je moet hem niet kopen voor de mooie bass-sound met de turbofluit erbij. Nee, dat heb je hier niet, want je hebt een supercharged V6, dus die klinkt al iets hoger. En hoe voelt dat? 380 pk in een bus, in een SUV? Ah, wel zo. Wat? Jongen. Wat is dat? Wat is dat, man? Oh, man. Volgens mij is heel het bos wakker. Heb je gehoord? Wow. Dat is zalig. Oké. Wat ik zei van die supercharger, dat klinkt niet zo tof. Ik trek dat terug, dat klinkt wel tof. Dat is... Ja, alleen maar wat de hel. Ja, dikke fan. Vergeet een 2 liter diesel, dan deze net nodig. $7.000 toeren of wat? Ja, dat was 100 in een SUV, in een bus, in een tank. Damn, dat is plezant. Nou hoorde de supercharger, hoorde dat ja? Ja, je gaat dat waarschijnlijk niet horen. De power en de drama en het geluid zitten echt wel diep verstopt. Je moet echt wel durven de voet helemaal tot van achter tot op de plank te duwen om alles te unleashen. Echt zo, om echt kan het laten horen. Hè? Dus dit is rustig rijden. Dan, dit is wat dieper ingedrukt. Ça va, hè? Ça va. Maar daar zit eigenlijk nog veel meer. Plancher. Ah, en een hele berg wandelaars. Hallo, sorry. Ja, asociale stempel. Sorry. Ah ja, dat hebben mijn autotests, autoreviews. Ik hou ook van de natuur, mensen. Hè. Als ik alleen Tesla's kon testen, dan deed ik dat. Maar ja, het is een hondenstiel, iemand moet het tonen. Dat spannende moment dat je juist een auto gaat afhalen, de sleutels gaat afhalen van een perswagen, van een Jaguar, en dat je niet weet welke Jaguar dat gaat opengaan. Oh, hier nog. En die zijn koffer gaat open. Oh my god. Al direct stukken.